Ja, dames en heren, John Verkoeyen timmert al jaren als slager aan de weg. Maar zijn bedrijf groeide de afgelopen jaren gestaag met onder andere ook de inmiddels bekende partyservice. En onlangs vernieuwde John zijn winkel in Leunen ook nog eens, waardoor het aanbod nog meer onder de aandacht kan worden gebracht. Hier aan tafel John Verkoeyen. Ja, John. Hey. Ja, John, je bent van huis uit bij je slager, maar voel je je eigenlijk nog steeds slager? Of dekt dat niet meer helemaal de lading? Nou, ik voel me nog steeds zeker slager, maar het dekt niet alleen de lading, dat klopt helemaal. Ja, want vertel eens even, wat doe je allemaal? Nou, ik denk dat dat niet lukt in die tijd die we hier zitten. Want, dat kan niet lukken. Maar als we dan eens kijken naar de combinatie slager en de partyservice. Ja. Wat is daar de kracht van? Ik denk altijd, de grootste kracht van ons bedrijf is dat wij ontzettend veel producten zelf maken. Bijna alles. Dus ja, ik heb hier de worsten en de vleeswaren op tafel staan. Dat is dus eigenlijk een basisproduct. Eigenlijk alles wat erop staat, dat maken we zelf, zeg maar. En dat is salades, soepen, vleeswaren, worsten. Ja, you name it. Dus de partyservice, daar zit altijd lekker en heel veel vlees bij. Ja, nou vegetarisch bedienen we ook, maar ja, de basis is vaak toch wel vlees en ja, goed vlees dus. Goed vlees. Die catering, is dat alleen catering wat je verzorgt of heb je eigenlijk een compleet evenementenbedrijf? Je kleed je ook evenementen aan? Ja, allebei. Er zijn mensen die bestellen voor 5 personen een koud schoteltje bij ons, die ze zelf komen afhalen. Tot complete bruiloften, openingen, zelfs uitvaart. Tot een uitvaart toe, daar hebben we dit jaar al 3 gehad. Ja, dat komt ook voor. Ja, okay. Dus echt, je levert het complete pakket. Ja. Ja, een aantal jaar geleden zat jij ook hier al aan tafel. Ja. En destijds was je net gestart met een maaltijdservice. Dat klopt. Doe je dat ook nog? Dat doen we ook nog, ja. Dat leeft gewoon even allemaal mee. Ja, even voor de mensen die dat destijds niet gezien hebben, hoe werkt dat? Voor wie is die maaltijdservice bedoeld? Nou, die maaltijdservice die heb ik overgenomen van Jan van Genen, die helaas moest stoppen met zijn bedrijf. Voornamelijk gericht op ouderen. De meeste mensen waar wij het 1 keer per week aan huis bezorgen, dat zijn oudere mensen die niet meer zelf kunnen koken of niet willen. En dat is 1 keer per week, zeg je? 1 keer per week, ja. En lever je dan meteen voor de hele week dat ze in de koelkast en de vriezer kunnen bewaren? Ja, er zijn mensen die hebben voor de hele week, die nemen 7 maaltijden af. Ja. Er zijn ook mensen die koken nog een deel zelf of die doen 2 dagen met een maaltijd. En die maaltijd, als we ze afleveren, zijn ze 10 dagen houdbaar. Dus ze kunnen het de hele week ermee doen. Ze kunnen ermee vooruit. Ja. Hoe doe je dat eigenlijk? Al die verschillende takken van sport, zal ik maar even noemen. Hoe kun jij de focus nog behouden? Nou, ik zal je geheim vertellen, ik doe het niet allemaal zelf. Dus wij hebben een team van 16 medewerkers. Ja. En ieder heeft zijn eigen taak. Ja. En het is allemaal in de loop der jaren ontstaan, dus het is iedere keer erbij gekomen. En af en toe is het wel een beetje lastig en zwaar. En op dit moment zijn we ook weer aan het sleutelen om de goede mensen op de goede plek te zetten. En wat handjes erbij om toch een stapjes verder te kunnen zetten. Ja, dus dat is wel een doel dan ook om verder te groeien nog? Ja, niet nog meer verschillende dingen, maar meer van hetzelfde eigenlijk. Dat is eigenlijk wel de bedoeling, ja. En daarmee ook dat de kwaliteit uiteraard gewaarborgd blijft? Ja, zeker. Dat is wel een heel groot belangrijk goed bij ons. Ja. Ja goed, en alsof al die activiteiten nog niet genoeg waren, je hebt onlangs ook je hele winkel een facelift gegeven. Ja, dat klopt. Ja. En dan neem ons eens even mee naar je nieuwe winkel. Hoe ziet dat eruit? En wat is er dan veranderd? Want ik zei in mijn aankondiging, het aanbod komt nog meer onder de aandacht. Ja, dat klopt. In onze winkel, daar zijn we 7 jaar geleden begonnen met beperkte middelen. Met een gebruikte toonbank van een collega die we over hebben kunnen nemen. En na die 7 jaar zijn er zijn allerlei ideeën ontstaan. En wij vonden zelf dat er eigenlijk te weinig te beleven was in de winkel. Dus we hebben het even anders ingericht. Een nieuwe koelvitrine erin gezet. En het zo geregeld dat er nu medewerkers meer aan het werk zijn in de winkel. Zodat de klanten ook kunnen zien wat we allemaal doen en wat we maken. Ja. Want ik hoor je zeggen beleven. Is dat belangrijk in jouw vak? De beleving die mensen willen meemaken? Ja, dit ontbreekt er vaak aan. Wat we allemaal doen, de meeste mensen snappen er helemaal niks van, die weten dat helemaal niet. Dus als we het ook echt laten zien, dan is het voor de mensen ook wat duidelijk. Eerst gebeurde wel achter een muurtje, zeg maar. Letterlijk achter een muurtje, ja. Maar nu zien we jou dus gewoon live aan het werk. Ja, soms wel. Soms wel? Ja, ik ben zoveel dingen te... ja. Nou, dus als mensen dat willen zien, ga vooral een keer een bezoek brengen aan jouw nieuwe winkel, aan jullie nieuwe winkel. Zeker.
Nou ja, goed, en dan staat de decembermaand voor de deur. Uitrusten, daar zal allemaal niet van komen dan. Nee, aanstaande zaterdag neem ik een half dagje vrij, dan gaan we het 11 van 11 aanvieren, zeg maar. Ja, goed. Maar en dan, maar uitrusten is wat anders. Ja, nee, kerst is voor ons de drukste periode van het jaar. Ja. Ja. Nou, wij wensen jou en je hele bedrijf heel veel succes met alle plannen, ontwikkelingen die er zijn. En wellicht tot over een paar jaar weer. Dankjewel. Goed zo.